Dan gaan wij nou verder met de laatste act voor de pauze. En dat is werkelijk wel een fantastische act. En het is ook een beetje jammer. Want ze komen vanavond voor het allerlijst. Jarenlang zijn ze hier geweest als de trendsetters. Vorig jaar de Amatis. Maar ja, de roem is ze naar de bol gestegen, denk ik. Ze hebben contracten met Anita de Meijer, met Lee Tobbers, Marco Bonsato. En ze gaan nou door het hele land trekken. En dan hebben ze geen tijd meer voor ons. Maar vanavond nog hier een keer voor Olly, voor het lijst dus, de Amatis. Erik had de schuiven los. Hij steekt de hand op. Nou, dan gaan we naar maar. Kom bij de Amatis op de koffie. Dan kan het zo anderwets gezellig zien. Vat toch maar gewoon een lekker pilsje. Voor vrouwen hebben wij ook voezelwien. Kom bij de Amatis op de koffie. Kom bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Hallekido. Van Hallekido. Trekken wij jouw hele zorgen door de play. Nog geen Martin. Ons roodhuis weer een doeventil, dat laasde in de krant. Daar vlogen ook 2 doeven uit, wat was er aan de hand? 2 ambtenaren zaten fout en Waals was gruwelijk kwaad. Geblieft hier van de doevenvoer en smeet ze toen op straat. Zeg Martin, wat zingt de nou toch voor iets indringends, jong? Heb je dat niet gehuurd dan, Wiel? Daar hadden er 2 aan doevenvoer gezet op de gemeente. En die moesten eruit, maar. Oh. Dat was toch niet zo fijn. En daarom dit refrein. Kom bij de Amatis op de koffie. Dan kan het zo ouderwets gezellig zien. Vat toch maar gewoon een lekker pilsje. Voor vrouwen hebben wij ook voezelwien. Kom bij de Amatis op de koffie. Kom bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Hallekido. Van Hallekido. Trekken wij jouw hele zorgen door de play. Wil zie de klaar, Ja. jong? We moeten nou. Dan is er nog een koffiebar op het Schouwburgplein. Dat is ook net een toevertil bij de Kastelein. Daar vliegen gasten zo op straat, het is een tent met flair. Vorig jaar toen vloog een hond en nou het meubilair. Meubilair, Wiel? Wat is dat nou weer, Wiel? Ja, Mart. Dit programma wordt dan nog gesponsord door de ex-stamgasten van Maat Stoks, VAT 69. En beste mensen, dat is helemaal in ons thema van ons programma. Vliegt er eens uit. En vinden dit dan fijn, dan zing ook dit refrein. Doet maar met wat. Kom bij de Amatis op de koffie, dan kan het zo ouderwets gezellig zien. Vat toch maar gewoon een lekker pilsje, voor vrouwen hebben wij ook voezelwien. Kom bij de Amatis op de koffie, kom bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Hallekido. Van Hallekido. Trekken wij o hele zorgen door de play. Trekken wij o hele zorgen door de play. Weg met de sores. Zo'n goede service, hazen en hazinnen. En hier zien wij dan weer met ons programma Vliegt er eens uit. En mogen we ons nog even aan u voorstellen. Onze Fons met de trekzak. Aan de linkerkant onze John. Ja, geef ze maar even een applaus, wat? En natuurlijk mijn oudste broer Martin. En ik zelf met mijn eigen personality, onze Willy. Ja, en wie er bij ons uitgevlogen is, dat kun je wel zien. Ja. Dat is onze Wim van vorig jaar.
Maar ja, dan is ook een horst gewoon wonen. Ja, maar wie we wel bij ons hebben, dat is zo smoed, hoor. Niet waar, Moed? Ja, ze laat af en toe een steek vallen, dames en heren, hè. En wij kosten geen een oppas voor haar krijgen. Ze zet, waar blijven de nummers? God, mijn deur. En je wil... ja... Die... Ze wil zet ze laat af en toe een steek vallen. Ja, dat is meer door hele breiwerk, geloof ik, hoor. Ja, jij laat ook wel eens een steek vallen, hoor, Maart. Ze had het niet meer op een rij, mensen. Nee, mensen, ze wou alleen maar met ons met als er kine was bij de engel. Dus hebben wij er wies gemaakt dat hier dit een engel is, hoor. En als Golly nou even met ons mitspeelt en af en toe een nummer roept, dan men dus moet dat het hier kine is, hoor. Ja. En dan had Golly wat te doen en dus moet het een leuke ochtend, hoor. Nou, dan gaan we, dames en heren, voor iedereen reken vol. Goed zo. Ja, dat lukt vrij, ja. Ja. Zeg Wiel, maar dat is allemaal leuk en wel wat je hier staat te zeggen. Maar hoe zit het nou met jou, Wiel? Jij waart er toch ook uitgevlogen, Wiel? Jij had toch een baan, of niet, Wiel? Moet dat nou, Martien? Ja, dat moet even, ja. Het ligt bij mij nogal intiem en gevoelig, hoor. Ja, dat zal wel, ja. Ja. Dat zal wel, ja. Nee, luister maar. Zo is gekomen. Vorig jaar mensen naar het optreden. Ja. Toen is Bert Kersten nog Bert. al op onze wiel gevallen. Ja. Ja, hij had er niks aan overgehouden, Bert. Verder niet. Maar hij zet tegen onze wiel goede service, zet die wiel. Ik vind dat je een fantastische uitstraling hebt. Of niet, Wiel? Zei die dat niet? Vertel nou eens, hoe kwam dat nou? Ja, mensen. En ik zeg tegen Bert, ik vind dat jij ook wel wat hebt, jong. En zegt Bert ineens tegen mij, zegt Willy, ik heb een job voor jou. Ik zeg, een job? Is dat een soort nee vriendje dan of zoiets? Nee, gekkerd, zegt hij, dat is een baan. Hij had een baan voor mij, want ze zochten op het gemeentehuis nog een receptionist. Er waren er toevallig een paar uitgevlogen, hoor. En dan wonen ze het imago van het gemeentehuis wat opkrikken. En dichter bij de burgers brengen, hoor. Hij zei wel dat het een tijdelijke job was. Ja, dat was zeer tijdelijk met oude Wiel. Nou, een week vloog je eruit. Maar dat kan ook niet anders als je er zo bij loopt. Ja. Zo. En dat hebben we ook nog geëvolueerd bij ons in de Doevenclub, dames en heren, hoe dat eigenlijk kwam. Weet je wat we doen? We zullen het eens even precies naspeulen hoe dat er in het gemeentehuis ging, hoor. Onze Mart, dat is dan de bellende burger. En ik speel de juffrouw van de receptie, hoor. En jullie mocht ook meedoen. Vertel maar, Mart. Vons, doe maar. Dag, man. Nee, dus als Golly nou ook even met ons meedoet, Ja. dat het interactief geïntegreerd toneel het dat. Ja, ik heb het opgezocht, jawel. Laat onze John even de telefoon gaan. Ja. Roept de Golly allemaal, hallo, met het gemeentehuis. Dat kan toch niet moeilijk zien, hoor. John, nog eens gewoon. Dat zit er met die in. Ja. Daar hebben we geen rekening mee gehaald eigenlijk. Nou, onthalen. John, begin maar. Hallo juffrouw, mag ik wel eens even spreken? Nee, meneer, dat kan niet. Dan staat net Joost van de Varle uit te leggen wat substantiële budgettering is. En dat kan nog wel een tijd duren, hoor. Oh, zeg me, lieve juffrouw, wanneer kan het dan wel? Dat moet u mij niet vragen, meneer. Want daarna heeft die mediatraining met Ad de Bever en Ingrid de Voorlichter. Ze willen namelijk wat beter overkomen, hoor. Ja, maar juffrouw, misschien had die straks even pauze dan? Nee, meneer, dan kan het ook niet. Want in de pauze heeft hij bijles van de politie. Want mij fietst hij zomaar door de grote straat. En dat mag niet, hoor. Maar dan had hij
vanavond. Toch zeker even niet voor mij. Nee, meneer. Ook niet. Vanavond staat hij in het upke bokbier te tappen. En dat doet hij tot hij er bij neervalt, hoor. Maar waarom nou hebt den burger geen tijd voor mij? Juffrouw, hij is er toch veel van Roy? Juffrouw, en dus ook voor mij. Hey juffrouw, waarom is den Waals nou niet te spreken? Nou, meneer, voorlopig nog niet. Hij heeft nog een conflict met de regio-burgemeesters over wat er staat op de waterstaat. Want het water staat Venrooy tot aan de lippen, hoor. Maar als hij het nou zo druk heeft, domme, wanneer kan het dan wel? Voorlopig nog niet. Hij moet nog 8 hockeywedstrijden spelen, bij het podium het Sylvesterbier aanslaan, met het mannenkoer naar Tsjechië. Dus ik denk pas over 1,5 jaar, als hij er hier als burgemeester is uitgevlogen, hoor. Nou, dag meneer. Ik moet ophangen. Hoi, hoor. Ja. Hoi, hoor. Hoi. Kijk het dan maar. Domme. Nee, dat kunnen we niet maken. Ja, dames en heren, neem ons niet kwalijk. Net was het al even mis met de stroom, hoor. Maar dat doet onze maat nou ouder altijd, hoor. En zijn vrouw, misschien kende die, dat is er een van Vullings uit Luene, van Net van Goeren, Gratten, zo'n broer van, hoor. Nou, zijn vrouw die zegt altijd, nog hier de keer Mart, en dan vliegt jij er hier ook uit. Ik ben het hoos zat. Ik wel of geen meer van hoe doe verhaalt als van mij, hoor. Herkende je dat, mevrouw? Had ik misschien ook zijn kelden altijd weg, wat? Maar ze maakt wel, hoor. Wat zie je nou geweest? Hij is binnen. Dat kun je toch niet maken, jong? Hier voor dit publiek. Hier zit het neusje van de makreel. De sliptongetjes van Venrooy, de upper 9 van dit dorp. Mart, verdomme toch. Ik heb hem geklokt. Heb je hem geklokt? Ja. Tom, ik heb prijs. Denkt u dat je prijs hebt? Ja, ik denk dat ik echt prijs heb, ja. Zie je kwaad weer? Ik zie wel een beetje geïrrigeerd, ja. Ja, eigenlijk heb ik ook wel gelijk, Wiel. Jazeker heb ik gelijk. Maar ik kan er niks aan doen, Wiel. Dat weet je toch? Ja. Bij mij is het een doef, een koninkrijk voor een doef. Dat zei de Engelsman ook al, den schutspier. Zei dat. Maar hij is binnen, Wiel, en ik heb prijs. Ik weet me nou dat ik prijs heb. En ik zie zo blij, ik was wel een liedje zingen. Ja, dan zing er maar over. Dan doe het tenminste nog iets nuttigs, zeggen we dan maar. Wil je het? Ja, vooruit dan maar. Ziet niet meer kwaad dan, Wiel? Nee? Beetje. Wat een kusje. Ach, god toch weg, vieze filatelist. Je denkt dat ik toch niet in de postzegel ben? Anders het zo geer. En nou op de bühne doet het Ziet me niet. stil, jong. Jo, mensen, ik heb een liedje geschreven over mijn lievelingsdoef. Ja. En het liedje heet ook Mijn Doef. Ja, gooi ik even voor. Wat zie je laat? Dat zet mijn vrouw. Altijd te laat. Dat roept mijn vrouw. Net als ge denkt. Och, mens, krieg toch wat. Dan kijkt hij me aan, Wiel, ja echt. En dan ga ik plat. Ik zit in mijn hok. Dat doet mij goed. Maart! Maart! Door kwekt ze weer. Martin! Dan komt mijn bloed. Net als ge denkt. Ik doe al wat.
wil, dan kijkt hij me aan, ja mijn duifke hoor. En dan gooi ik plat. Het koeren van mijn doef doet me beseffen dat ik leef. Het koeren van mijn doef, dat wordt mijn leven geen vergeef. Zo'n duifke in dat kleine hok. Het ook wel wat verdriet, maar geeft dan liefde, geluk en plezier in het verschiet. Kom nou naar bed. Ach, dat vrucht mijn vrouw. Ik heb koffie gezet. Dat roept mijn vrouw. Ze bedoelt het goed, dat weet ik wel. Maar wil, als ik mijn doef, oh, krijg ik kiepenvel. Het koeren van mijn doef doet me beseffen dat ik leef. Het koeren van mijn doef, dat wordt mijn leven geen vergeef. Zo'n duifke in dat kleine hok. Het ook wel wat verdriet, maar geeft toch liefde, geluk en plezier in het verschik. Maar met la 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 la. Zeg maar hoor. La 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 la. La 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 la. Mijn doef, zijn doef. Ze kreeg toch nog meer met als dat ik dacht. Gaat het moet? Gaat het langzaam? Oh. Ja, mensen, eigenlijk mooi hoor, hoe ze Mart over zijn doeven kan zingen hoor. Zo. Ja, maar ondanks dat, Mart, jij ziet er dit jaar ook uitgevlogen hoor. Ja, hij gooide al zijn 40 kilo erin. En dan heb ik het alleen nog maar over zijn kop hoor. Zie jij maar stil, halve zool. Was ook een stombaan daar op het gemeentehuis. Ik vond er ook niks aan, ook niet. Ja, mensen, onze Mart was benaderd door meneer de burgemeester zelf. En dan zei, wat verdorie Mart, ik herken me in jouw persoon. Zo van dat directe, een beetje op dat lompe af. Je bent geknipt voor die functie op PR, zei hij. Ja, ja. Nee, daar moet je niet geknipt voorzien, daar moet je voorknip voorzien. Ik moest de gemeente uitdragen. Ik werk verdomme toch niet bij de Dela, zei ik. En bovendien viel er niks uit te dragen, ook niet. Ach, zit toch stil, Mart. Flauwe baan was het ook. Je kunt er gar niet tegen als de burgemeester een negatieve feedback geeft. Ja, onze Mart meende dat PR voor publieke roddels stond, dames en heren. En dat de dames op de afdeling door publieke roddelaarsters waren, hoor. Nou, onze Mart is eerst begonnen met de zogenaamde WIP-regeling. Dat vond hij nog wel fijn. Daarna de WOP en de WAP-regeling. En toen kreeg hij van de burgemeester zo'n uitmelkerbaan, hoor. En daarna kreeg hij een regeling dat hij eruit is gevlogen. Niet waar, Mart? Met als reden, hij was niet gemeentevriendelijk. Ja, zal we zien, joh. Zeg, dames en heren, zullen we dat nog eens als praktijkvoorbeeld dan eens een keer speulen hoe ze Mart dat deed op de afdeling PR, waar? Dan gaan we beginnen. Goed zo. Het het moet? Oh, ze zitten cru. Oh, dat gaat goed. Nee, dat was een stombaan. Ja, echt. Sean, doe maar. Goedemorgen. Goedemiddag, ik ben Hoedhorst. Goedemorgen. Goedemiddag. Nou, dat is mijn worst. Goedemorgen. Goedemiddag. Ik heb aan u een vraag. Ja, goedemorgen. Goedemiddag.
Niet zo snel, ik ben wat traag. Goedemorgen, Goedemiddag. wat is in Roei zoal? Ja, goedemorgen. Goedemiddag, Alleen maar carnaval. goedemorgen, Ja, goedemiddag. dan weet ik wel genoeg. Ja, goedemorgen. Goedemiddag, Gebeld morgen maar te vroeg. De buurtgemeente. goedemorgen, Ja, ik bel weer uit Horst. Zeg, heb je ook huizen? Huizen? Wat voor huizen, mens? Nou, gewoon huizen. Ja, we hebben gemeenschapshuizen. Huizen met huurachterstand. Huizen zonder huurachterstand. Gesubsidieerde huizen. En we hebben boshuizen. Wat voor huizen, mens? Boshuizen? Ja, dat is niet een van Roy. Oh, doe er dan maar een van, hoor. Ja, dat gaat niet. Dat is maar flauwekul. Ja, waarom is dat flauwekul? Nou, boshuizen ligt toch in lul? Maar viezerik. Zo ging dat. Goedemorgen, Goedemiddag. ik roef mal aan ons Goch. Goedemorgen. Goedemiddag, Man, wat moesten ze hier toch? goedemorgen, Ja, goedemiddag. ik heb aan Sie een vraag. Goedemorgen. Goedemiddag, Nou, dat heb ik niet zo graag. goedemorgen, Goedemiddag. was haben Sie zoal? Ja, goedemorgen. Goedemiddag, Nou, alleen maar carnaval. goedemorgen, Ja, goedemiddag. dan roef ik mal zurück. Ja, goedemorgen. Goedemiddag, Nou, dan wens ik dich veel geluk. Die buurtgemeente. ja, guten Mittag, hier Morgen. mit Strunz aus Goch. Ja. Ich hab ein Boot. Haben Sie in Rooi auch Wasser? Wasser? Wat voor wasser? Nou, gewoon Wasser. Ja, we hebben hier tandartswasser, einen Sackerwasser, einen Abwasser, we hebben Natwasser en we hebben dat Vlakwasser. Wat voor wasser, Mensch? Das Flackwasser? Ja, dat is neu hier. Nou, dann gehe ich da mal zeilen. Ja, dat geht aber nicht. Ja, warum geht das nicht, Mensch? Ja, daar stehen alleen maar Bäume, du halber oh, Sohn. Scheiße. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemiddag. Ik bel vanuit De Haag. Goedemorgen. Goedemiddag. Het lijkt hier wel een plaag. Goedemorgen. Ja, goedemiddag. Zeg, mijn man die moet naar Rooi. Goedemorgen. Goedemiddag. Nou, dat is niet zo mooi. Goedemorgen. Goedemiddag. Is bij u ook wat te doen? Goedemorgen. Goedemiddag. Hier geërgerd, ouwe hier groen. Goedemorgen. Goedemiddag. Meneer, wat bent u stug? Goedemorgen. Goedemiddag. Ja, bel morgen maar terug. De buurtgemeente. Goedemorgen. Ik bel goedemorgen. weer uit Den Haag. Zeg, heeft u ook pleinen? Pleinen? Wat voor pleinen? Nou, gewoon pleinen. Ja, we hebben dode pleinen, saaie pleinen, lege pleinen, grote pleinen, kleine pleinen, gezellige pleinen. Wat voor pleinen? Gezellige pleinen? Ja, dat is nieuw in Venray. Oh, dat zou mooi zijn. Ja, dat klopt, maar die hebben we niet. Wat heeft u dan wel? Nou, van nou al hier maar kippenvel. Turret. Nou, zeg. Jongen, jongen. Goedemorgen. Goedemiddag. Nou, dat was mijn melkerbaan. Goedemorgen. Goedemiddag. Daar was geen flikker aan. Goedemorgen. Goedemiddag. Zo ging dat iedere keer. Goedemorgen. Goedemiddag. Het interesseerde mij geen zier. Goedemorgen. Goedemiddag. Wat het Venray nou zo al? Goedemorgen. Goedemiddag. Al hier toch carnaval. Goedemorgen. Ja, goedemiddag. Je kunt me op de rug. Goedemorgen. Goedemiddag. Ik gooi nog mijn doeven terug. Goedemorgen. Goedemiddag. Ik gooi nog mijn doeven terug. Doe het. Toen vloog ik eruit. Jongen. Je wacht bij de Amatis op de koffie. Dan kan het zo ouderwets gezellig zien. Vat toch maar gewoon een lekker pilsje. Voor vrouwen hebben wij nog voezelwien.
Gewacht bij de Amatis op de koffie. Gewacht bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Halkido. Van Halkidee. Trekken wij jouw hielesaurus door de plee. Martin, neem afscheid, jong. En kijken wij hier in de zaal, in dit doevenhok. Wij zeggen bij de doevenclub, dat is een goeie fok. Dus hazen en hazinnen, kom op en doe het nou met. Vlieg net zoals ons doevendruut, blief niet zitten waar je zit. En vinden dat ook fijn, dan zingen we ons refrein. Gewacht bij de Amatis op de koffie, dan kan het zo ouderwets gezellig zien. Hey, vat dan maar gewoon een lekker pilsje, voor vrouwen hebben wij ook voezelwien. Gewacht bij de Amatis op de koffie, gewacht bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Halkido, van Halkidee. Trekken wij jouw hielesaurus door de plee. Wiel, ga je nog een keer hoor, jong. Wij vlogen voor de laatste keer door het circusmak en trekken nou de wereld die op zoek naar het geluk. Ons doeven vliegen met ons met, het is nou weer gedaan. Het waren fijne jaren dat wij hier mogen staan. En vonden dit ook fijn, dan zingen we ons refrein. Gewacht bij de Amatis op de koffie, gewacht zo onderwets gezellig zien. Vat toch maar gewoon een lekker pilsje, voor vrouwen hebben wij een voezelwien. Gewacht bij de Amatis op de koffie, gewacht bij de Amatis op de thee. Alle mensen komen aan het trekken van Halkido, van Halkidee. Trekken wij jouw hielesaurus door de plee. Trekken wij, oh, hielesaurus door de plee. Yeah. Kien! Peelhazen en peelhazinnen. De Amatis. Jaren geleden met z'n tweeën begonnen. Jaren geleden met z'n tweeën begonnen als de Trendsetters. Langzaam uitgegroeid tot het show- en dansorkest De Amatis. En spijtig genoeg, ze schijnen nou echt, heel echt te gaan stoppen. De Amatis. Voor de laatste keer hier bij Circus Bak op de bühne. Geef ze nog een keer een daverend applaus, jongens. Een daverend applaus. Echt waar, ze hebben het verdiend. Namens Vastelavondsvereniging, de Peelhaas, wil ik Frans Woording de medaille maken. De Amatis. Pas op mensen, het gordijn gaat dicht. Wacht, moet zal ik...